Gemeente, ouderen, jongere kinderen, ook gasten in ons midden en luisteraars via internet, welkom in deze dienst. Vanmorgen zal de dienst worden geleid door onze eigen predikant, dominee Mulder. In deze dienst zal ook het heilige avondmaal gevierd worden. We lezen vanmorgen uit de Bijbel, uit de brief aan de Galaten, hoofdstuk 1, de versen 13 tot en met 24. En de verkondiging zal gehouden worden met als thema getuigen van Gods genade. Afkondiging namens de kerkenraad betreft de collecte. De bijdrage voor de kerk kunt u op de gebruikelijke wijze overmaken op de bankrekening van de kerk. De fysieke collecte deze dienst wordt gehouden voor de slotslang en is bestemd voor diaconale ondersteuning in onze eigen gemeente. En de collecte bij het avondmaal is bestemd voor Stichting Steun Reformatie Oostenrijk. Verdere informatie over deze stichting is opgenomen op de zondagsbrief. We gaan nu zingen Psalm 52, vers 7. Mijn God, u zal ik eeuwig loven. Namens de kerkenraad wens ik u een gezegende dienst. Verheft uw hart tot God. Onze hulp en onze enige verwachting is in de naam van de Heere, die de hemel en de aarde gemaakt heeft, die trouw is, die eeuwig leeft en die nooit loslaat wat zijn hand begon. Geliefde gemeente, genade zij u en vrede van God onze hemelse Vader, door Jezus Christus de Heere, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. De lofzang klinkt uit Sion's zalen tot u met stil ontzag. Laten we dat zingen uit Psalm 65, het eerste vers.
We luisteren naar de wet van de 10 geboden en zingen daarna Psalm 119, vers 65. Toen sprak God al deze woorden: Ik ben de Heere, uw God, die u uit het land Egypte, uit het slavenhuis, geleid heeft. U zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. U zult voor uzelf geen beeld maken, geen enkele afbeelding van wat boven in de hemel of beneden op de aarde of in het water onder de aarde is. U zult zich daarvoor niet neerbuigen en die niet dienen. Want ik, de Heere uw God, ben een naijverig God, die de misdaad van de vaderen vergeldt aan de kinderen, aan het derde en vierde geslacht van hen die mij haten. Maar die barmhartigheid doet aan duizenden van hen die mij liefhebben en mijn geboden in acht nemen. U zult de naam van de Heere uw God niet ijdel gebruiken, want de Heere zal niet voor ons schuldig houden wie zijn naam ijdel gebruikt. Gedenk de Sabbatdag, dat u die heiligt. Zes dagen zult u arbeiden en al uw werk doen, maar de zevende dag is de Sabbat van de Heere uw God. Dan zult u geen enkel werk doen. U, nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw dienaar, nog uw dienares, nog uw vee, nog uw vreemdeling die binnen uw poorten is. Want in zes dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt, de zee en al wat erin is. En hij rustte op de zevende dag. Daarom zegende de Heere de Sabbatdag en heiligde die. Eer uw vader en uw moeder, omdat uw dagen verlengd worden in het land dat de Heere uw God u geeft. U zult niet doodslaan. U zult niet echtbreken. U zult niet stelen. U zult geen vals getuigenis spreken tegen uw naaste. U zult niet begeren het huis van uw naaste. U zult niet begeren de vrouw van uw naaste. Nog zijn dienaar, nog zijn dienares, nog zijn rund, nog zijn ezel. Nog iets wat van uw naaste is. We mogen samen Gods aangezicht zoeken in ons gebed. Zullen we daarbij denken aan de mensen die genoemd zijn op de zondagsbrief. Daarbij is te vermelden dat broeder Drost nu nog niet thuis is, maar vanwege koorts dat waarschijnlijk na het weekend wordt. Daarnaast noemen we ook de naam van broeder Berend Koster, van Poortjesgoed 60. Hij heeft de afgelopen week een liesbreukoperatie ondergaan. En hij blijft nu koorts houden, waardoor hij nog in het ziekenhuis is. We denken ook aan Michael Wijman van de Regentesselaan 60. De operatie die hij heeft ondergaan is goed verlopen. We zullen de Heer ook danken voor Salome van Wijngaarden,
Buurtlaan West 20. Ze heeft afgelopen maandag een operatie ondergaan vanwege een blinde darmontsteking. En die is geslaagd. We denken ook aan zuster Van Hunnik van de Kerkenwijk 7955. Ze heeft een operatie ondergaan aan haar hand vanwege tunnelsyndroom. En zal de komende tijd verblijven in de Engelenburg voor revalidatie. Zullen we in ons gebed tot de Heere gaan. Machtige Heere, trouwe Vader in de hemel, wij zoeken uw aangezicht op deze zondag die in zichzelf al bijzonder is. Als we met elkaar mogen vieren dat u bent opgestaan, Heer Jezus. Als we daarbij stil mogen staan, in onze zang, in woord, in gebed. Maar Heere, we komen hier in de kerkzaal en het is toch anders opgesteld dan in het verleden. En we danken u, Heer, dat we vandaag niet alleen het woord mogen horen, maar dat ook het sacrament bediend mag worden. Dan mochten we ons in de afgelopen periode op voorbereiden. En nu mogen we deze dienst uit uw hand ontvangen. En we danken u, Heer, voor alle voorbereidingen die er geweest zijn. Voor de verkondiging van de organisten, van de diakenen. En we kijken nu op naar u. Want Heer, wij kunnen van alles regelen en organiseren. En ervoor proberen te zorgen dat dit ordelijk en op een gepaste wijze verloopt. Maar zonder uw geest, Heer, wordt het niets. En daarom zijn we dankbaar dat we in uw naam bijeen zijn. En wilt u dan naar uw belofte ook in ons midden werkzaam zijn. En met uw geest ons verstand verlichten, ons hart openen. Zegent u ons als we met vreugde gekomen zijn. En met dankbaarheid aan de tafel van de Heere open te gaan zitten straks. Zegen ons, Heer, als we misschien zonder verwachting gekomen zijn. Maar misschien wel met spanning. Omdat het naar voren lopen toch spanning geeft. Heer, wees bij ons als er misschien twijfel is. Mag ik wel? Kan ik wel? Zegen ons als we misschien voor de eerste keer gerechtigd zijn omdat we belijdenis hebben gedaan afgelopen Pinksteren. Voed en versterk ons, Heer. Ook als we deze dienst op afstand meebeleven vanwege allerlei redenen, geef uw zegen, Heere. Wees bij hen die er misschien wel bij hadden willen zijn, maar die er niet bij kunnen zijn. Wees ook hen nabij en spreek ook hen in hun hart. Heere, we bidden u ook voor de kinderen, voor de jongeren, voor de mensen die niet gerechtigd zijn om deel te nemen aan het avondmaal. Geef ook hen een goede dienst. Geef wat ze mogen horen, mogen zien. En mogen ervaren hoe goed u bent. Dat er een verlangen komt om dit ook te mogen verkondigen. Te mogen verkondigen dat u, Heer Jezus, de dood inging om ons het leven te geven. Heer, wees ons nabij als we worstelen met onze schuld. Met onze zonde. Als de twijfel ons soms aanvliegt. U weet, Heer, hoe zwak van moed. En hoe klein wij zijn van krachten. Heer, vormt u ons. En laat deze dienst zo zijn tot uw eer, tot opbouw van uw koninkrijk en tot een getuigenis naar elkaar, naar u, naar de wereld om ons heen. Dat u het bent die ons verlost, dat u het bent die ons hoop geeft, dat u het bent die ons perspectief geeft over dit leven heen. Grote God, weer de duivel, neem genadig weg wat ons kan hinderen. En laat alles in deze dienst toch goed verlopen. Heer, we willen in het bijzonder ook een aantal mensen aan u opdragen. We willen samen danken met de mensen die een jubileum te vieren hebben vanwege hun huwelijk. Broeder en zuster Achterberg, Heer, en broeder en zuster Van Beek, die 50 jaar getrouwd mogen zijn. We danken u voor wat u hen gegeven hebt in hun huwelijksleven. Er waren ups en downs. Er was voorspoed en zorgen. En je weet ook hoe er nu in het leven gestaan wordt. We willen u danken voor wat u gegeven hebt. En wilt u ook in de toekomst hen nabij zijn en hen uw zegen niet onthouden. We danken u ook, broeder en zuster Drost, dat zij 40 jaar getrouwd mochten zijn. Een voorrecht, heren, om dat te mogen vieren, hoewel het ook wel bijzonder is, aangezien Adrie in het ziekenhuis ligt. Heren, we danken u voor wat u hen gegeven hebt tot nu toe. In hun huwelijk, ook in de operatie en het herstel. En geef Heer dat de koord snel weg mag gaan, zodat hij ook spoedig naar huis mag gaan.
We danken u, Heer, dat Rowan IJsma de ingreep mocht ondergaan, dat hij goed verlopen is en wilt u geven dat het ook goed mag aangroeien, goed mag herstellen en dat ook in de toekomst zichtbaar wordt dat dit goed verlopen is en zegen geeft. Heer, we komen niet alleen met dank, maar ook met zorg en met verdriet. We bidden u, Heer, voor de nabestaanden van Inge van Kruisten. Bijzonder, Heer, denken we aan broeder en zuster van Kruisten, van het Gelders Benedeneind. Weet, Heer, dat hun schoondochter is overleden. Heer, wees hen nabij. Troost hen als ze hun zoon moeten bijstaan, als de gang naar het graf gemaakt moet worden. Heer, zegent u ook Gert en Els van Kruisten als hun schoonzus overleden is. Wees hen nabij met hun gezin. Geef dat ze op u mogen zien in dit alles. En u weet hoe ze heeft moeten lijden. Ze is maar 54 geworden. Maar we danken u dat ze mocht getuigen van de hoop en houvast in u. Dat dat uiteindelijk over mocht blijven. Wees u ook bij Aard, die hij weduwnaar is. Bij de kinderen, de kleinkinderen. Troost hen. Wees hen in alles nabij, Heere. Geef uw genade. Geef uw genade ook, Heere, aan broeder Berend Koster. Zegent u hem als hij langer in het ziekenhuis moet blijven dan gedacht. Zegen de onderzoeken. Geef dat de koorts weg mag gaan. Dat hij spoedig samen met Ria weer thuis mag zijn. Heer, dank u wel dat Michael Wijman de operatie heeft ondergaan. Dat hij ook goed verlopen is. We danken u voor de zegen die u daarin gegeven hebt. En we vragen u ook, Heer, geef dat het herstel goed mag zijn. Geef dat de pijn over mag gaan. En dat hij nou zo ook verder mag groeien en ontwikkelen. We danken u, Heer, voor de medische zorg die verleend is aan Salome van Wijngaarden. Dank u wel dat dat goed verlopen is. Het was nodig, Heer. Het is toch altijd spannend. Maar u heeft haar er toch doorheen geholpen, samen met haar ouders en broers. Heer onze God, wilt u ook zijn bij zuster Van Hunnik. U weet, Heer, van de operatie die ze moest ondergaan en van de revalidatieperiode waar ze nu middenin zit. Zegent u haar. Geef dat ze vol vertrouwen op u mag verder leven en dat ze uw zegenende hand ook mag opmerken in haar eigen hand. Grote God, zo kijken we op naar u. U kent ons in onze persoonlijke omstandigheden. U weet van alles, Heere. Wilt u dan vanmorgen zo in ons werken dat de Satan geen plaats heeft en dat we ook echt met heel ons hart gericht mogen zijn op u en uw genade mogen ontvangen en van uw genade mogen getuigen. Zie zo naar ons om, Heere, niet om iets in onszelf, maar om uw Zoon, onze Heiland, de Heer Jezus Christus. Amen. Jongens en meisjes, ik heb vanmorgen geen plaatje. Heel bewust niet. Want eigenlijk wat je nu ziet is natuurlijk anders dan anders, hè? Dus ik zou jullie willen uitdagen, kijk maar gewoon goed hoe het is. En misschien ben je er ook al bij als het avondmaal gevierd wordt. En kijk hoe dat gaat. En vraag dan straks thuis eens aan papa en mama of misschien wel aan opa of oma hoe dat nou geweest is om aan te gaan aan de tafel. We gaan nu samen lezen over Paulus' getuigenis. Galaten 1 vers 13 tot en met vers 24. En vervolgens zingen we Psalm 25 vers 3. U hebt immers gehoord van mijn levenswandel, voorheen in het Jodendom, dat ik de gemeente van God uitermate fel vervolgde en die verwoestte. En dat ik in het Jodendom meer vorderingen maakte dan veel leeftijdsgenoten onder mijn volk, omdat ik een nog groter ijveraar was voor de overleveringen van mijn vaderen. Maar toen het God, die mij vanaf de schoot van mijn moeder heeft afgezonderd en geroepen door zijn genade, behaagde zijn Zoon in mij te openbaren, omdat ik hem door het evangelie onder de heidenen zou verkondigen, ging ik niet meteen te raden bij vlees en bloed, en ging ik ook niet naar Jeruzalem,
naar hen die al voor mij apostel waren. Maar ik vertrok naar Arabië en keerde weer terug naar Damascus. Daarna, 3 jaar later, ging ik naar Jeruzalem om Petrus te bezoeken. En ik bleef 15 dagen bij hem. En ik heb niemand anders van de apostelen gezien, alleen Jacobus, de broer van de Heere. Wat ik u schrijf, zie ik getuig voor God dat ik niet lieg. Daarna kwam ik in de streken van Syrië en Cilicië. En ik was van gezicht onbekend aan de gemeenten van Judea die in Christus zijn. Maar ze hadden alleen horen zeggen: hij die ons voorheen vervolgde, verkondigt nu het geloof dat hij voorheen verwoestte. En zij verheerlijkten God in mij. Na de verkondiging zingen we: geloofd zij God die zijn genade aan mij heeft groot gemaakt. Psalm 31, vers 17 en vers 19. Ik lees nog een aantal woorden als kern uit vers 15 en vers 16. Maar toen het God, die mij vanaf de schoot van mijn moeder heeft afgezonderd en geroepen door zijn genade, behaagde zijn zoon in mij te openbaren, omdat ik hem door het evangelie onder de heidenen zou verkondigen. Het gaat vanmorgen over getuigen van Gods genade. Dat is wat Paulus hier doet en dat is ook het thema voor de preek. Getuigen van Gods genade. En dan 3 punten. Het komt door God. Het gaat om Jezus. Het verandert
mij. Het behaagde God. Het komt door God. Het gaat om Jezus, zijn Zoon. Het verandert mij. In mij te openbaren. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Ja, die vraag had hij wel verwacht. Na een gesprek over koetjes en kalfjes. Over dingen die leuk en niet leuk zijn. Over dingen die fijn zijn en minder fijn. Kwam die vraag op hem af. Die kernvraag. Die vraag waar het nou echt om gaat. Welke vraag? Nou, kun je vertellen wie de Heer Jezus voor je is? Nou, die vraag had hij verwacht. Had zich erop voorbereid. Maar toen die op hem afkwam, toen moest hij toch even zoeken naar woorden. Want, ja, wat zeg je dan? Ja, wat zouden wij zeggen? Kunt u vertellen wie de Heer Jezus voor u is? Kun jij vertellen wie Hij voor je is? Om die vraag gaat het. Die vraag die mag toch juist ook in de kerk worden gesteld? Die vraag komt eigenlijk altijd naar voren als het evangelie klinkt. En toch juist ook vanmorgen als we samen het avondmaal hopen te vieren. Het avondmaal vieren is getuigen wie de Heer Jezus voor je is. Te midden van ja, een wereld vol ongeloof en ellende. Te midden van ja, een kerk waarin nou ook niet iedereen even hartelijk en even betrokken is. Misschien wel tegenover je eigen hart. Tegenover wat je soms voelt, wat er bij je bovenkomt. Dat je dan getuigt wie de Heer Jezus voor je is. Heer, hier ben ik. En ik verwacht het van u. Want van mezelf heb ik niks. Ik ben hier vanmorgen om te getuigen van wie u voor mij bent. En dan hoop ik dat we met elkaar Paulus mogen bijvallen. En het eerste wat in Paulus' getuigenis vanmorgen opvalt, is dat hij alle nadruk legt op dat het komt door God. Het behaagde God. Hij openbaarde. Hij riep. En omdat Hij dat deed, werd het zichtbaar in mijn leven. Ja, en God was veel eerder begonnen dan ik had kunnen denken, zegt hij in vers 15. God heeft mij vanaf de buik van mijn moeder afgezonderd en geroepen door zijn genade. Voordat ik geboren was, had God al een plan met mij. Verkiezing van God. Toen had God al een plan. Wist Paulus dat al? Nee. Had Paulus al een idee? Nee, Paulus had juist het tegendeel. Hij was een tegenstander van het evangelie. Er was niks van zichtbaar in zijn leven. Maar wat God vooraf zag, mag Paulus achteruit zien. Achteraf zien. En zo geldt dat toch ook wel bij ons. Dat je vooraf niet had kunnen bedenken dat God zo wilde werken in mijn leven. Dat je dat niet had bedacht. En dat je misschien in een moment als nu terug mag gaan. Toen ik geboren werd. En wat is er gebeurd in al die jaren. En dat je misschien terwijl je teruggaat kijkt naar die momenten in je leven. Waarvan je mag zeggen. Toen deed God al een deur dicht. Toen deed God daar een venster open. Toen zette God me daar stil. Dat deed God. Toen zorgde Hij ervoor dat ik geen kant op kon. Nee, Paulus zegt in zijn getuigenis niet, ik heb er nog eens goed over nagedacht. Ik heb nog eens maar stilgestaan. En het christelijk geloof heeft toch wel wat. Ik. Nee, hij zegt, God heeft het gedaan. En daarom veranderde ik. Het is Gods behagen in mijn leven. Ja, maar ik ben Paulus toch niet? Ja, het maakt inderdaad toch wel verschil. Of je hier in de kerk zit in Veenendaal in 2024, of dat je een apostel bent in het jaar 50. Of dat je een gewoon gemeentelid bent, of dat je zo ongeveer de helft van het Nieuwe Testament geschreven is. En dan kun je zeggen, ja, maar ik ben Paulus toch niet?
Dat klopt. Maar Paulus was eerst ook Paulus nog niet. Was ook geen apostel. Ging totaal de verkeerde weg. Was misschien wel er erger aan toe dan wij. Want Paulus stond niet onverschillig tegenover het evangelie. Hij zei niet van, nou ja, ik heb geen zin om erover na te denken. Nooit meer stilgestaan. Maar het was een grote vijand. Misschien op dat moment wel de grootste vijand die de kerk kon hebben. Hij vervolgde de gemeente. Er staat in onze tekst, hij verwoestte de gemeente, maakte het compleet kapot. Hij maakte het er slecht. Hij maakte het moeilijk voor velen. En niemand van de christenen had ook gedacht, nou als er iemand tot geloof komt, dan zal het die Saulus wel zijn. Nee, het komt echt bij God vandaan. Want deze Saulus ging op weg naar Damascus. Hij wilde die christenen gevangen nemen. Laten veroordelen. Hij wilde ze de dood inbrengen. Dat is wat Paulus wilde. Maar het behaagde God. Broeders en zusters, als iemand uw gezin bewust kapot maakt, zou je hem dan liefde willen geven? Als iemand u lichamelijk verwoest, zou je hem dan het liefste willen geven wat je hebt? Als iemand u kapot maakt, tegen je opstaat, zou je hem dan genade gunnen? Maar het behaagde God zijn zoon in mij te openbaren, zo'n vijand, die het gezin van God kapot maakte, die het lichaam van Christus wilde verwoesten. Broeders en zusters, wat een wonder. En dat woord voor behagen, dat is hetzelfde woord wat ook gebruikt wordt in het evangelie. Als de Heere God de hemel opendoet en zegt, dit is mijn geliefde zoon in wie ik mijn welbehagen heb. God heeft welbehagen in zijn zoon, maar het behaagde God ook om in mij, zo'n vijand, zijn zoon te openbaren. Wat een behagen. Paulus zegt, het komt bij God vandaan. God doet dit. En zo wordt Paulus onder andere ook bevrijd van zijn godsdienstigheid. Want Paulus was wel godsdienstig hoor. Hij deed zo zijn best. Maar God bevrijdt hem daarvan. Ja, je kunt hier in de kerk zitten, gewoon meedoen, week aan week, dag aan dag. En dat je zelfs je godsdienst gebruikt om God niet te dienen. Ik ga toch naar de kerk, doe toch mee? Alsof je daarmee wil zeggen, ja, maar ik kan er ook verder niks meer aan doen. Paulus gebruikte zijn godsdienst om God uiteindelijk niet te dienen. En God wilde hem daarvan bevrijden. En daarom zette hij Paulus stil. God had zo'n behagen in zo'n zondaar, dat hij hem stilzet en hem bevrijdt van al zijn ijver, alles wat hij kan, alles wat hij heeft. En dat is genade, vers 15. Dat je krijgt wat je niet verdient. Wat had Paulus verdiend? Dat God hem had laten gaan op die weg. Dat hij uiteindelijk alleen zichzelf had overgehouden en uiteindelijk buiten zou staan. Maar het behaagde God. Broeders en zusters, als wij vanmorgen het avondmaal mogen vieren, mag dat dan op deze manier. Hij deed het. Het behaagde hem blijkbaar. In zo'n zondaar. Ik heb niks van mezelf. Ik leef van uw genade. Ja, wat heeft de Heere gedaan in ons leven? Wat blijkt van zijn behagen in onze harten? Ja, hoe weet je dat? Nou, dan zie je één ding heel duidelijk, want dan staat de Heer Jezus centraal. Dat is het tweede punt van de preek. Want het heeft God behaagd. Niet om mij alleen maar stil te zetten en mij te bevrijden van mijn eigen religie, van mijn eigen inzet, maar het heeft God behaagd om zijn zoon in mij te openbaren. En dan denkt hij natuurlijk terug aan die geschiedenis van Damascus. Daar was hij naar onderweg. En hij was zo zijn best aan het doen. Maar de Heer Jezus zet hem stil. Saul, Saul, wat vervolg je mij? Toen had hij in één keer niks meer.
Hij had ijver, hij had kennis, hij dacht het allemaal te weten. En in één keer slaat God hem alles uit handen. In mij. Zo dichtbij. Was dat aangenaam? Nee, voor Paulus niet. Want het sloeg Paulus nou alles uit handen. Alles kwijt. Broeders en zusters, soms kun je zo'n gevoel ook hebben, toch? Dat God soms dingen uit je handen slaat. Je gezondheid. Al je inzet. Het wordt je bij de handen afgebroken. Wat heeft je opvoeding voor zin gehad? Hier wordt Paulus alles uit handen geslagen, zodat zijn handen leeg zijn om de Heer Jezus te kunnen ontvangen. Om daar nou werkelijk uit te leven. Broeders en zusters, is dat ook eens wel eens bij ons gebeurd? Dat je stilgezet bent en dat God nou heeft laten zien dat je alles kwijt moet raken. Zodat je de Heer Jezus mag omarmen. Dat wil Hij doen. En mag het dan ook vanmorgen gebeuren? Is dat niet wat Hij doet? De wereld draait door. Je agenda is nog steeds zo vol. Je hebt van alles wat er op je af gaat komen. Maar wij mogen hier stil worden. Stil zitten. Stilgezet. Waarom? Omdat God behaagt zijn Zoon in ons te openbaren. Zoals je dat brood in je neemt. Dat slokje wijn voor druivensap neemt. Dat je God zijn Zoon in je mag openbaren. Hij, mijn verlosser, mijn redder. Ja, dit is onmiskenbaar. Als je afvraagt, is het voor mij genade? Is het voor mij? Dan gaat het om wie de Heer Jezus voor je is. Heb je Hem lief? Gaat het om Hem? Dat is wat de Heilige Geest in ons leven wil werken. Dat je met Paulus kan meezeggen wat hij verderop zegt. Ik leef, maar niet meer ik, want Christus leeft in mij. Is het dan perfect? Nee, maar het is wel veranderd. Want er leeft iemand anders in mij. Ik mag de genade van de Heer Jezus opmerken. En Paulus zet zijn getuigenis tegenover de tradities van de tegenstanders. Van andere predikers. Die zeggen, Paulus, je kan wel wat vertellen, maar wij hebben veel sterkere tradities en gebruiken dan jij. En Paulus zegt hier, nou, ik weet er veel meer van dan jullie, maar ik wil het zo niet winnen. Want het gaat mij om iemand anders. Het gaat mij niet meer om de discussie of het nou zus moet of zo moet. Het gaat mij allereerst om de Heer Jezus. Want aan de wet ben ik gestorven. Het laat me zien hoe zondig ik ben. We hebben Hem nodig. Begint het geestelijk leven dan met de Heer Jezus? Bij Paulus wel. Bij Paulus begint het met de Heer Jezus. En daarom is het zo belangrijk dat wij vanmorgen op Hem zien. Op Hem hopen. Dat je niet ziet op jezelf. Maar dat je nou naar Hem kijkt als degene waarvan je zegt het behaagt en God. Om zijn Zoon de dood in te laten gaan. Om te laten lijden. Om mij te redden. Bij U moet ik zijn, Heere. Uw verzoenend sterven is het rustpunt van mijn hart. Ja, broeders en zusters, om die vraag gaat het toch? Wie is Hij voor u, voor jou en voor mij? Is Hij degene die u heeft laten zien dat er verkeerde wegen zijn waar je vanaf moest? Is Hij degene die het leven geschonken heeft? Mag Hij je, zo zeker als je dat brood proeft en die wijn, verzekeren van het nieuwe leven in Hem? Nieuwe hoop, nieuwe toekomst, genade. Nu al die bevestiging, eenmaal het volmaakte, dat het in je komt. Ja, zijn wij zo veranderd. Dan zijn we dus bij het derde punt van de preek. Want het behaagde God, zijn Zoon, in mij te openbaren. Dat is dus niet op afstand van nou, er stond daar een standbeeld en ik trek nog eens een keer het doek eraf. Geopenbaard. Mooi om eens op afstand naar te kijken. Nee, het behaagde God om zijn Zoon in mij.
Dat betekent dat je er niet meer omheen kunt, omdat het van binnenin verandert. Dat je anders wordt. En je ziet het bij Paulus heel concreet gebeuren. Terwijl hij het eerst op de christenen voorzien had, wilde hij nu zelf zo gezien worden. Eerst wilde hij de prediking van het evangelie dempen. Nu verkondigen. Eerst ging hij op vervolgingsreis. Later op zendingsreis. Een verschil van dag en nacht in zijn leven. Van vroeger en van tegenwoordig. Ja, bij Paulus hoorde daar dus bij. Dat je afscheid neemt. En dat je een nieuwe liefde krijgt. Dat je afscheid neemt van het leven wat zonder God is, wat je bij hem vandaan brengt. En dat je dat nieuwe leven omarmt. Dat er een nieuwe ijver komt, maar dan nu voor de Heere. Zo wordt Paulus' levensprogramma als het ware helemaal opnieuw herschreven. Dat is wat God wil doen. Hij wil je niet alleen maar zijn genade aanreiken, maar die genade ook heel je leven laten doortrekken. Ja, Paulus, maar wat kost je dat? Ja, Paulus, je was ijveriger dan anderen. Je was geleerd. Je had een geweldige fariseer kunnen worden. De opvolger van Gamaliel. Een carrière. Nou, je had heel veel aanzien gehad onder het volk. Maar nu, op reis, vervolgingen, moordaanslagen. Paulus, je wordt opgejaagd. Paulus zegt, het is het allemaal waard. Want als het God behaagde om zijn zoon in mij te openbaren, dan mag het mijn leven veranderen. Dan mag er inderdaad een streep door mijn ik, als ik hem maar zie. Dan mag er een streep door mijn ambities, als ik maar bij hem hoor. Dan mag er een streep door wat ik kan, als hij maar in mij leeft. Dan mag er een streep door wat mensen vinden, als hij mijn redder maar is. Ja, Paulus die moest vrij worden van zijn eigen ijver. En vrij worden van wat mensen vinden. Want hij zegt in ons gedeelte, toen dat gebeurde ben ik niet te raden gegaan bij vlees en bloed. Met andere woorden, ik was niet meer afhankelijk van wat mensen zeiden. Het maakte voor mij niet meer uit. Ik was werkelijk bevrijd van mijn schuld, bevrijd van mezelf, maar ook bevrijd van wat iedereen vond. Vroeger ging ik naar Jeruzalem en zei ik, zeg het maar wat ik moet doen. En dan keurden ze het goed, zeiden ze Paulus, en dan ging ik voor. En Paulus zegt, daar ben ik nou helemaal van bevrijd. God behaagde zijn zoon in mij te openbaren. En dan maakt het me niet meer uit wat mijn vrienden zeggen, wat mijn ouders zeggen, wat mijn kinderen zeggen, wat mijn broers en zussen zeggen. Dan mag je bevrijd zijn van smensen overlast. Broeders en zusters, mogen we dit nou bijvallen? Het behaagde God zijn zoon in mij te openbaren. Mogen we vanmorgen samen getuigen van Gods genade in ons leven. Dan komt dat door God. Het gaat om Jezus. Het verandert mij. Tot slot. Ja, die vraag, die had hij wel verwacht. Kunt u vertellen wie die Heer Jezus voor is? Hij mocht getuigen van Gods genade. En zo mogen wij het ook. Getuigen van het wonder dat het God behaagde. En daarom gelooft zij God, die zijn genade aan mij heeft groot gemaakt. Amen.
zullen we samen het tweede deel van het formulier lezen. Laten we nu vervolgens ook overdenken met welke bedoeling de Heere voor ons het avondmaal heeft ingesteld. Namelijk dat wij dat doen zouden tot zijn gedachtenis. Wij zullen hem op de volgende wijze gedenken. Wij vertrouwen allereerst in ons hart ten volle dat onze Heer Jezus Christus, volgens de beloften die vanaf het begin aan de vaderen in het Oude Testament gedaan zijn, door de Vader in deze wereld is gezonden. Hij heeft ons vlees en bloed aangenomen en de toorn van God, waaronder wij eeuwig hadden moeten wegzinken, vanaf het begin van zijn menswording tot aan het einde van zijn leven op aarde, voor ons gedragen. Hij heeft voor ons alle gehoorzaamheid aan Gods wet en de gerechtigheid vervuld. In het bijzonder toen hij, onder de last van onze zonden en van Gods toorn in de hof van Getsemane, bloedig zweet heeft uitgeperst. Daar werd hij gebonden, opdat hij ons zou ontbinden. Daarna heeft hij onnoemelijk veel smaad geleden, omdat wij nooit meer te schande zouden worden. Hij is onschuldig ter dood veroordeeld, omdat wij in Gods gericht vrijgesproken zouden worden. Hij heeft zelf zijn gezegend lichaam aan het kruis laten vastspijkeren, omdat hij de schuldbrief van onze zonden daaraan zou hechten. Zo heeft hij de vervloeking van ons op zich geladen, omdat hij ons met zijn zegen zou vervullen. Hij heeft zich met lichaam en ziel aan het kruishout vernederd, tot in de allerdiepste smaad en angst der hel, toen hij met luide stem riep: mijn God, waarom hebt u mij verlaten? Omdat wij door God aangenomen en nooit meer door hem verlaten zouden worden. Ten slotte heeft hij met zijn dood en bloedstorting het nieuwe en eeuwige testament, het verbond der genade en verzoening, bevestigd toen hij zei: het is volbracht. Omdat wij nu vast en zeker zouden geloven dat wij tot dit genadeverbond behoren, nam de Heer Jezus tijdens zijn laatste avondmaal het brood, dankte, brak het en gaf het zijn discipelen en zei: neem, eet, dat is mijn lichaam dat voor u gebroken wordt. Doe dat tot mijn gedachtenis. Evenzo nam hij na het avondmaal de drinkbeker, dankte, gaf hen die en zei: drink allen daaruit. Deze drinkbeker is het nieuwe verbond in mijn bloed dat voor u en voor velen vergoten wordt tot vergeving van zonden. Doe dat zo dikwijls als u die zult drinken tot mijn gedachtenis. Dat betekent, zo dikwijls als u van dit brood eet en uit deze beker drinkt, wordt u door dit betrouwbare teken en onderpand herinnerd aan en verzekerd van mijn hartelijke liefde en trouw voor u. Want ik geef voor u mijn lichaam aan het kruishout over in de dood en vergiet mijn bloed voor u, omdat u anders de eeuwige dood had moeten sterven. Met mijn gekruisigd lichaam en vergoten bloed voed ik uw hongerige en dorstige zielen tot het eeuwige leven. Even zeker als voor ieders oog dit brood wordt gebroken en deze beker hem wordt aangereikt. En even zeker als u met de mond eet en drinkt tot mijn gedachtenis. En deze instelling van het heilig avondmaal door onze Heer Jezus Christus wordt ons duidelijk dat hij ons geloof en vertrouwen richt op zijn volkomen offer dat eenmaal aan het kruis is geschied. Want dit is het enige fundament voor onze zaligheid. Aan het kruis is hij voor onze hongerige en dorstige zielen tot ware spijs en drank voor het eeuwige leven geworden. Immers, door zijn dood heeft hij de oorzaak van onze eeuwige honger en kommer, namelijk de zonde, weggenomen en ons de levendmakende geest verworven. Zo hebben wij door die geest die woont in Christus het hoofd en in ons zijn leden, met hem waarachtige gemeenschap en krijgen wij deel aan al zijn weldaden, het eeuwige leven, gerechtigheid en heerlijkheid. Bovendien is het door die geest dat wij als leden van één lichaam met elkaar in ware broederlijke liefde verbonden worden. Zoals de heilige apostel spreekt: omdat het brood één is, zijn wij die velen zijn, één lichaam. Want wij allen hebben deel aan het ene brood. Uit vele graankorrels wordt immers één en hetzelfde meel gemalen en één brood gebakken. En uit vele geperste druiven vloeit één en dezelfde wijn en drank die zich tot één geheel mengt. Zo zullen wij allen, die door het waarachtig geloof in Christus ingelijfd zijn, door broederlijke liefde
samen één lichaam vormen. Omwille van Christus, onze geliefde zaligmaker, die ons tevoren zo bijzonder heeft liefgehad. Dit zullen wij niet alleen met woorden, maar ook met daden aan elkaar bewijzen. Daartoe helpen ons de almachtige en barmhartige God en Vader van onze Heer Jezus Christus, door zijn Heilige Geest. Amen. Laten wij nu, omdat wij dit alles mogen ontvangen, ons voor God verootmoedigen en hem met waarachtig geloof om zijn genade aanroepen. Barmhartige God en Vader, wij bidden u dat u in dit avondmaal, waarin wij de heerlijke gedachtenis oefenen van de bittere dood van uw geliefde Zoon, Jezus Christus, door uw geest zo in onze harten wilt werken, dat wij ons met waarachtig vertrouwen, hoe langer hoe meer, aan uw Zoon, Jezus Christus, overgeven. Wij bidden u dit, omdat onze bezwaarde en verslagen harten, met zijn waarachtig lichaam en bloed, ja met hem, waarachtig God en mens, het enige hemelse brood, door de kracht van de Heilige Geest, gevoed en verkwikt worden. En wij niet meer in onze zonde leven, maar hij in ons en wij in hem. Wij bidden u dat wij zo volkomen deel mogen hebben aan het nieuwe en eeuwige testament en verbond der genade. Dat wij er niet aan twijfelen dat u voor eeuwig onze genadige Vader zult zijn, die ons onze zonden nooit meer toerekent en die voor ons in alles naar lichaam en ziel zult zorgen als uw geliefde kinderen en erfgenamen. Schenk ons ook uw genade, dat wij getroost ons kruis op ons nemen, onszelf verloochenen, onze heiland belijden en in alle droefheid, met opgeheven hoofd, onze Heer Jezus Christus uit de hemel verwachten, waar hij onze sterfelijke lichamen aan zijn verheerlijk lichaam gelijk zal maken en ons voor eeuwig tot zich zal nemen. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, door Jezus Christus, die ons heeft leren bidden. Onze Vader, die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze, want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. We gaan nu met elkaar zingen. En als we de psalm gezongen hebben, dan zal de tafel gereed gemaakt worden. En dan zijn zondaren genodigd om de dood van de Heere te verkondigen, om te getuigen van wie de Heer Jezus voor u is. En misschien voor de goede orde, let u op de aanwijzingen van de ambtsdragers. Die zullen aangeven wanneer u tijdens het naspel naar voren mag lopen. We beginnen voorin, de tweede tafel, de mensen meer achterin. We beginnen voorin, loopt u zo ver mogelijk door naar voren en probeert u elkaar ook te helpen. En gaat u ook zoveel mogelijk naar het midden van de bank. Laten we met elkaar zingen. Psalm 34, het tweede vers. Thank you.
Opdat wij dan met het ware hemelse brood Christus gevoed mogen worden, laten we niet bij het uiterlijke teken van brood en wijn blijven staan, maar onze harten opheffen naar de hemel, waar Jezus Christus is, onze voorspraak, aan de rechterhand van zijn hemelse Vader. Daarin wijzen ons ook de artikelen van ons christelijk geloof. Laten we er niet aan twijfelen dat onze zielen door de werking van de Heilige Geest zo waarachtig met zijn lichaam en bloed gevoed en verkwikt worden als wij het heilige brood en de drank tot zijn gedachtenis ontvangen. Het brood zal nu worden uitgedeeld. Ontvangt u de schaal, pakt u een stukje af, geeft u hem door, houdt u het stukje brood bij u. En als ik straks de instellingswoorden heb uitgesproken, zullen we het gezamenlijk tot ons nemen. Het brood dat wij breken is de gemeenschap met het lichaam van Christus. Neem, eet, gedenk en geloof dat het lichaam van onze Heer Jezus Christus verbroken is tot een volkomen verzoening van al onze zonden. De wijn zal nu ook uitgedeeld worden. En het is goed om even op te letten hoe we dat doen. U weet dat we dat nu ook doorgeven aan elkaar. Dat is op een schaal met cupjes. De bedoeling is dat als ik zeg maar, als u het aangereikt krijgt, dat u het eerst aanpakt. En dat degene die het,
degene die het aan u geeft, dat die dan een cupje pakt. U geeft dan vervolgens de schaal door aan de persoon naast u. En als die persoon hem gepakt heeft, dan pakt u een cupje. Dus je geeft eerst de schaal door. En als je die ontvangt, hou je hem dus stil, zodat degene een cupje eraf kan pakken. De wijn zal nu worden uitgedeeld. Houdt u het cupje bij u. En als ik de instellingswoorden heb uitgesproken, zullen we het gelijktijdig tot ons nemen. De drinkbeker der dankzegging, waarmee wij dankzeggend zegenen, is de gemeenschap met het bloed van Christus. Neem, drink allen, gedenk en geloof dat het bloed van onze Heer Jezus Christus vergoten is tot een volkomen verzoening van al onze zonden.
Zo mogen we getuigen van Gods genade. Ik lees twee versen uit Efeze 2, vers 4 en 5. Maar God, die rijk is in barmhartigheid, heeft ons door zijn grote liefde, waarmee hij ons lief gehad heeft, ook toen wij dood waren door de overtredingen, met Christus levend gemaakt. Uit genade bent u zalig geworden. En dan hoor je weer die drie punten terugkomen. God doet het. Maar God. En om wie gaat het? Om Christus, met Christus levend gemaakt. En dat verandert mij. Het maakt mij van een zondaar zalig. Wat een wonder. Dat we daarvan mogen getuigen. Dat het God behaagde zijn Zoon in ons te openbaren. We gaan ook met elkaar zingen. Maar als de psalm klaar is, onder het naspel mag u de tafel verlaten. U bent dan in de gelegenheid om een dankoffer te geven bij de zuilen die daarvoor staan. En u kunt dan ook het cupje weggooien in de daarvoor bestemde bakken. En als u aan de tweede tafel deel wilt nemen, houdt u dan even uw oog op de ambtsdragers. Die zullen vanzelf aangeven als u aan mag lopen. Dus het is geen stilte moment tussendoor, maar u kunt dan vanzelf, als de ambtsdragers het aangeven, naar voren komen. Als u ook wilt getuigen van Gods werk in uw leven. Zullen we nu samen gaan zingen? De lofzang van Maria, het eerste vers.
Is er misschien nog iemand die nog niet naar voren gelopen is? Die misschien schroom ervaart? Die zegt, ik durf eigenlijk niet. Maar misschien is het ook wel de Heere. Die zegt, als je naar voren komt, dan mag je getuigen van mijn genade. Niet van alles wat je zelf kunt, maar alles wat je zelf hebt. Is er nog iemand die zegt, als de Heer het zo zegt, dan kan ik niet blijven zitten. Kom dan, want alle dingen zijn gereed. Dan zal dit voor vanmorgen de laatste tafel zijn. Het brood zal nu, net als bij de eerste tafel, worden uitgedeeld. Pakt u het van de schaal, houdt u het even bij u. Als ik de instellingswoorden uitgesproken heb, dan kunt u het gezamenlijk tot u nemen. Het brood dat wij breken is de gemeenschap met het lichaam van Christus. Neem, eet, gedenk en geloof dat het lichaam van onze Heer Jezus Christus verbroken is tot een volkomen verzoening van al onze zonden. Dan zal nu de wijn ook worden uitgedeeld. En let u er dus op dat als u de schaal ontvangt, dat u hem even vasthoudt, zodat diegene het cupje kan pakken. Houdt u het cupje dan ook bij u. En als ik straks de instellingswoorden heb uitgesproken, kunt u het gezamenlijk tot u nemen.
De drinkbeker der dankzegging, waardoor we dankzeggend zegenen, is de gemeenschap met het bloed van Christus. Neem, drink allen, gedenk en geloof dat het bloed van onze Heer Jezus Christus vergoten is tot een volkomen verzoening van al onze zonden. Ik lees opnieuw een paar versen uit Efeze 2, nu vers 6 tot en met 9. En heeft ons met hem opgewekt en met hem, de Heer Jezus, in de hemelse gewesten gezet in Christus Jezus, opdat hij in de komende eeuwen de alles overtreffende rijkdom van zijn genade zou bewijzen door de goedertierenheid over ons in Christus Jezus. Want uit genade bent u zalig geworden, door het geloof, en dat niet uit u. Het is de gave van God, niet uit werken, opdat niemand zou roemen. En opnieuw die drie punten weer. We mogen getuigen van Gods genade. God doet het. Hij heeft de Heer Jezus opgewekt, in de hemelse gewesten gezet. Hij bewijst zijn genade, en dan doet hij dat door de Heer Jezus, door de rijkdom van zijn goedertierenheid over ons. Dus dat verandert mij, omdat ik zalig ben, veranderd ben, want niemand zou roemen, maar dat we vanmorgen aan tafel, de eerste, de tweede tafel, dat we vanmorgen opkijken naar de Heer en getuigen. Wat een wonder dat het u behaagde om uw Zoon in mij te openbaren. Laten we samen ook gaan zingen. Straks bij het verlaten van de tafel mag u uw cupje in de daarvoor bestemde bak doen. Mag u ook een dankoffer geven aan de Heer in de daar in de zuil. Dan laten we nu eerst gaan zingen. Uit de lofzang van Maria, het derde vers.
zullen we samen in ons gebed gaan om hem te danken voor wat hij ons gegeven heeft. Heere, wat een wonder dat het u behaagt om uw zoon te openbaren in mensen zoals wij. Wij kunnen daar amper bij, Heere. Maar vanmorgen mochten we horen en we mochten proeven dat u zoveel behagen heeft in het redden van zondaren. Dat u dat ook in ons wil doen. Dat is geen verdienste van onze kant, Heere. Maar u heeft dat gedaan. En wij prijzen uw grote naam. Dank u wel, Heere, dat u elke keer, maar ook vanmorgen, tot ons kwam. In woord, in brood en bij de beker. Dank u wel dat we bepaald mogen zijn bij uw genade. En dat we daarvan mogen getuigen. Groot is uw trouw, Heere. Groot is uw liefde. We prijzen uw heerlijke naam. Dank u wel dat het door u komt. En dat het mag gaan om de Heer Jezus. Help ons om dat vast te houden. Heere, verander ons ook. Geef dat dat nieuwe leven. En voor zorg dat we breken met zonde. En dat dingen minder belangrijk worden. Opdat we werkelijk met u leven. Heere, schrijft u onze agenda maar vol. Schrijft u ons levensplan maar. Opdat des te meer uw genade openbaar komt. En dat iedereen aan ons mag zien dat het u behaagd heeft uw zoon in ons te openbaren. Heere, zegent u ook degene die geen avondmaal hebben gevierd. Wat voor reden dan ook, of ze gerechtigd waren of niet. Werkt u in hun harten. Geef hen ook uw zegen. En geef wat dat in de toekomst anders mag worden. Zegt u degenen die op afstand verbonden zijn. Geef dat ze ook uw zegen mochten ervaren in deze dienst. En dat ze ook verder kunnen. Zegen ons ook als we op weg gaan naar vanmiddag. Als de voortzetting zal zijn en dankzegging en nabetrachting. Geef ook uw zegen over de voorbereidingen en over die dienst zelf. Heere, geef dat het niet mag gaan om ons. En om wat wij er allemaal van vinden, maar dat we zo mogen getuigen van hoe goed u bent. Want u bent het waard, Heere, te ontvangen. Alle lof, alle dank en alle aanbidding. En we bidden u, Heere, ook voor degenen die misschien wel in gedachten hebben. Die lid zijn van ons gezin, van onze familie. Die op dit moment met de rug naar u toe staan. Uw woord zegt dat het u behaagde om ook in Paulus uw zoon te openbaren. Wij vragen u eerbiedig. Laat het u toch ook behagen om uw zoon in hen te openbaren. Als ze nu met de rug naar u toe staan, ze verkeerde keuzes maken. Heer, mensen die u nog niet eens kennen. Mensen die godsdienstig zijn, maar u buiten de deur houden. Als het u behaagd heeft om Paulus stil te zetten, zet ook hen stil. Omdat we een volgende keer ook daarin mogen zien, getuigen mogen zijn van uw voortgaande werk. In onze families, in onze gemeente, in Veenendaal. Maar ver daarbuiten, Heere, breid zo uw koninkrijk uit. Opdat u geëerd, geloofd en geprezen wordt. Van nu tot in eeuwigheid. Om Jezus wil. Amen. U mag uw gave geven voor de dienst van de Heere. En daarna zingen we, zo mogelijk staande, onze slotzang. Wat zal ik met Gods gunsten overlaan, die trouwe God voor zijn gena vergelden. Psalm 116, vers 7 en 10.
ontvangt u biddend de zegen van de Heere. De Heere zegene u en hij behoede u. De Heere doe zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen.